We staan bij de watertoren Oostburg. Als er genoeg draagvalk is, wordt de druppels gered op de toren. Laten we zien wat er in en rond de toren nog afspeelt. Waarom heeft dit vandaag georganiseerd? Ja, om draagvlak te krijgen voor de watertoren en het kunstwerk van Johnny Berends weer als een stralend object hier te laten blinken in de omgeving. Wat vindt u ervan dat vandaag dit wordt georganiseerd? Ja, ik vind het geweldig dat de bevolking zeg maar, het initiatief neemt en laat zien dat het werk heel waardevol voor hen is. En dat ze actie ondernemen om dat ook te laten zien aan de politiek. En dat vind ik dan aan de ene kant wel jammer, dat de politiek eigenlijk nog twijfelt over de waarde van dit werk. Het is eigenlijk een werk, zo moet je het zien, dat is echt ontelbaar vaak gefotografeerd en gepubliceerd. Gepubliceerd in echte luxueuze glamorbladen, tot aan de strijdkreet van het leger des heils aan toe. Dus het wordt heel breed gewaardeerd. En ja, mensen rijden er zelfs voor om. En ze rijden er niet enkel voor om het te zien omdat het een mooie trompe-l'œil-schildering is, maar omdat ze eigenlijk ergens ook wel op onbewust niveau erdoor worden aangesproken. Dat ze voelen dat het dieper gaat dan enkel maar een beeldgrap van een lekkende toren. Denkt u dat dit gaat slagen? Dit gaat zeker slagen. Wij hebben gemerkt dat de watertoren voor heel veel mensen in de omgeving een icoon is. Een gevoel van thuiskomen, dat is een herkenbaar punt. En heel veel mensen gaat het aan het hart dat het kunstwerk en de toren er zo slecht bij staat. Als cultuurmedewerker, wat vindt u ervan van dit organisatie? Ik vind het geweldig en het is ook fijn dat het nu gebeurt, want het is toch lastig om voldoende geld bij elkaar te krijgen om de watertoren te behouden, inclusief het kunstwerk. En de gemeenteraad wil daar het nodige in doen, maar niet zonder dat ook anderen geld hiervoor beschikbaar stellen. Ons doel is deze zomer te laten zien dat het draagvlak is voor het in goede staat houden van deze mooie watertoren en het kunstwerk van Johnny Berends op deze watertoren. Daar is het een en ander voor nodig. In oktober gaat de gemeenteraad vergaderen over het mogelijk maken van dat onderhoud, die nieuwe laag. De manier waarop wij onze activiteiten als stichting Vrienden van de Oostburgse Watertoren gaan starten is door, u ziet 5 ballonnen en Guus houdt al de eerste, die gaat straks in de hand. We vragen Edwin om hierboven de ballonnen los te laten, de vrije lucht te geven als start van onze actie. En als opening van deze expositie.